Dankjewel, dankjewel. Heerlijk, spontaan. Dat waren twee nummers, de vorige nummers uit mijn laatste nieuwe album. En nu spelen we er eentje. Van mijn eerste album, die heet Head Over Feet. Just to impress you, I put on a show just.
makes me wanna fall. It makes me wanna fall. I slept too long. En in de tijd dat ik het schreef, klopte dat helemaal. Nu is dat stilletjes veranderd, maar toen ik dat schreef, dan had ik weinig verantwoordelijkheden. En dan was het enige wat ik moest doen, was eigenlijk heel de dag in bed liggen. En zien dat ik op tijd eruit geraakte voor eventueel naar een concert te rijden. Maar sinds kort heb ik twee kleine kinderen, dus is lang uitslapen een ver vervlogen idee. Het gebeurt hoogst uitzonderlijk nog eens. Het is redelijk vervelend eigenlijk, zo kleine kinderen. Ik er zo even over nadenk. Was ik er maar niet aan begonnen. Nee, dat is hard natuurlijk. Ja. Nee. Maar ik heb ook ontdekt dat er een paar voordelen zijn aan kleinkinderen. Een paar voordelen. Een van de voordelen die ik persoonlijk heel tof vind, is dat het goedkope arbeidskrachten zijn die dat je in huis hebt. Kunt die alles laten doen eigenlijk. En zo was ik op het volgende geniale idee gekomen. Als ik soms, ik heb niet veel goede ideeën, maar af en toe heb ik er een dat ik echt denk bij mezelf. Dat is een goed idee. En het volgende was zo een. Dus toen onze tournee begon, dat was in oktober, want nu zijn we stilletjes aan het einde van de tournee. Dus je gaat wel zien, het wordt een beetje raar straks dat verhaal. Maar. Dus, toen onze tournee begon, begon er voor mij persoonlijk ook een moeilijke periode. Ik heb die elk jaar zo een moeilijke periode, namelijk de kerstinkopen doen. Zo, en zo nieuwjaarsgeschenken en kerstcadeautjes. Omdat ik, zoals de meeste mannen denk ik heb dan zo'n soort uitstelgedrag. Ik denk daar begin oktober aan, ah ja, binnenkort is het kerst en dan cadeautjes en dan wordt het november en dan, maar ik heb nog tijd. En dan begin december en dan komt het er toch op neer dat ik samen met alle andere mannen op 24 december ergens in een op een kerstmarkt of op een shoppingcenter op zoek ben naar een geschikt kerstcadeau dat je dan toch niet vindt en dan stress en dan betaal je te veel voor een Senseo-machine terwijl je eigenlijk een espresso wou. Maar dus... Ik zag die twee kleine kinderen daar bij mij thuis rondlopen en ik dacht, ik heb een nieuwe cd. Als ik nu die kinderen en die cd's combineer. Dus ik verkoop nu mijn cd's met een kind bij. Nee, dat is niet waar. Nee, ik heb dus die nieuwe cd en ik heb die laten inpakken door mijn kinderen. Dus de oudste heeft daar papier rond gedaan en de jongste heeft dan zo'n kerstversiering erop geplakt. En u snapt mijn probleem nu natuurlijk. Hè. Het is 10 januari. Maar ik heb er nog ingepakt. En dus toen begon ik verder te denken van, oké, volgend jaar is er weer kerst. Dus als je nu, voor de mannen die hier zijn, en die zo problemen hebben met kerstshopping, als je nu al je kerstinkopen doet, dan zet er vanaf. Dan zit je safe. Dan kun je elke avond met een gerust gemoed in de zetel, met je pintjes of wat. En dan af en toe als de schrikbeelden van, ah, kerst die komt. En dan kun je zeggen, oh, nee, ik heb die al. Snap je? En het goede eraan is, ik heb er meerdere mee, dat je dat dus ook kunt gebruiken. Maar je kunt dat stiekem krijgen, gaat er gemakkelijk af. Dan heeft dat niks meer met kerst te maken. Dan is dat ook ideaal voor een verjaardag. Of Valentijn. Of,
onder de paasboom. He, dus, als je erover nadenkt, zijn de mogelijkheden echt legio. Dus in het, ik zou voorstellen dat je er straks, ik sta er wel ergens aan een standje, dat je er een stuk of 20 mee pakt, per persoon. Want daar zitten heel snel, denk maar eens aan de schoonfamilie, die erbij, neven en nichtjes. Misschien is er wel iemand dat je lang niet meer hebt gezien, die dat je wilt verrassen. Of, ik weet niet, misschien komt er goed overeen met de postbode die langskomt en die dat je nog... Nou ja, zo kan het nog wel even doorgaan eigenlijk. Dus, denk er eens goed over na. Oké? Zijn jullie er nog? Goed, het liedje. I slept too long.
Thank you.